En alweer welkom bij een nieuwe Vraag en Reactie Show. De volgende vraag is van Zoe. Als je aangevallen zou worden door aliens, waarmee zouden jullie ze dan vermoorden? Wat een vragen. Met mijn houten been. Ik zou spillebenen inmuren, want die zat alleen maar op die paddenstoel heen en weer te wippen. Slecht. Puur slecht. Ja, puur evil. Nou ja, dat werkt wel. Wat zeg je nou? Als je aangevallen wordt door aliens, waarom zou je dan vermoorden? Met een geweer. Nee. Waar hou je die nou van? Je kan niet kopen. Er is geen winkel die een geweer verkoopt. En jij hebt die ook gewoon. Ja, je bent gewoon een eigen stad. Nee, je kan dat niet kopen. Dan met mijn hond. Er is alleen een winkel die kopen. Oh, die heb jij losgekomen. Volgens mij heeft hij tering. Nee, ik denk dat hij tering veel door. Als je kokosnoot, er is alleen een winkel die kokosnootsap verkoopt. En kan je niet... Ja, maar we wonen niet op een huis. Nee, kan je die wapens kopen. Van Hypercraft. Hoe kwam je erop om Disneycraft te maken en geen Drievliet of Walibi? Nou, Drievliet hebben we ook gedaan. En Walibi is al een map die je 100 keer kan downloaden. En er bestaan 400.080 servers die Walibicraft in zichzelf hebben. 4.889. En nu zijn er twee bijgekomen op dit moment. Nou ben ik gelijk hoe zij... Hoe kwam je erop? Ik was een kasteel aan het bouwen. En er was het Disneykasteel. Ik wou een eigen projectje doen. En er was nog een andere service, speelde ik. En dat is uitgegroeid. Ja, Disney was gewoon iets heel vets. En ik ben er eigenlijk meer verliefd op geworden op Disney. Dan, naarmate wij meer hadden gebouwd door Disney eigenlijk. Heel apart. Ik ben er eigenlijk meer van gaan houden. Door de server eigenlijk. Ik kan me heel goed imiteren dat ding. Dat is een duif. Ja, sorry. Maxi98 die vraagt... Doe jullie je broek wel eens achterstevoren aan? Het zit namelijk heel erg lekker. Ja, ik doe dat vaak. Nee. Ja? Ja. Dat kan toch niet? Ja, nu niet, maar... Zijn gewoon, het durf, is wel ga je lekker zo, durf mijn gulp dicht. Durf mijn gulp dicht. Ja, maar je hebt hem nu goed aan. Oh ja, maar dan anders, ja. Maar dat zit heerlijk. Ja, zit lekker. Ja, dat... En de laatste vraag is van... Even kijken, we hebben nog meer vragen. Antoni. En die vraagt... Ik moet even wat bedenken, jongens. We hebben geen vragen meer, dus ik moet... wat zal die eens vragen? Mag ik VIP? Wat vinden jullie de favoriete attractie op een kermis? Oh, dat is Omen. Dat is Omen. Ja, ik vind het spooksel heel leuk, want ik denk altijd Rowie. Ja? Wat dacht je dan? Nee, niet Fantasieland, Rowie. We gaan niet elke week naar zo'n leuk pretpark. Wat vind je leukste attractie op een kermis, Rowie? Weet ik niet. Ja, die vind ik ook leuk. Maar die is heel mooi. Geweldig. En jij, Joe? Ik vind breakdance wel heel vet. Dat ding wat hardbreken? Dat ze lekker snel ronddraaien. Hardbreken? Nee, dat is die bank met de breakdance. Dat is die karretjes. Dat snel ronddraaien. Ja. En jij, Jill? Of Erik? Nou, ik. Ja, dat is hier maar niet. En jij, Erik? Nou, dat is Omen natuurlijk. Nee, ja, dat is gewoon een spookhuis. Ik vind het spookhuis ook wel. Een lopen spookhuis of karretje spookhuis? Allebei. Ja. Ja, dat kan ik niet tussen kiezen. Een spookhuis is gewoon... Wat vind jij leuk op een kermis? Ja, achtbaan! Vind... Hangachtbaan in Tilburgse kermis. En wij waren die hangachtbaan. Vond ik echt te gek. Die ging echt hard. Voor een leuke video, vergeet niet een groen duimpje te geven. Abonneren, dat mag altijd, want het is allemaal gratis. En dan zie ik je volgende keer terug bij een nieuwe aflevering van de... Vraag je Raak Show. Doei. Doeg.